Jarenlang hierna Haans en Mullum last van het zogenoemde eilanderblik. Toeristen die haar een auto achterlieten, wil ze op vakantie gaan naar het eiland. Verderop is het parkeerplek voor de scholen. En hier staan voor het kerkenbezoek hier de parkeerplek. Maar die mensen konden nergens staan, want dat is hier gewoon vol met auto's van de eilanders. Voor het tekwarton lang parkeerplakken is een tijdelijke oplossing voor bij de Haanse Stritwai. En zo'n de inviering van parkeerzones en een parkeervignet voor bewoners is de oerlijst op stritten voorbij. Maar de blijven vragen. Werkt het vignet goed? Zijn de bewoners tevreden? Is er voldoende capaciteit voor de bezoekers van de stad? Is de stad misschien niet opgedeeld in te veel zones met verschillende tarieven? Kan het niet wat eenvoudiger? De zuster Stigela die een winkel haar in de Varstritten, hadden wel een wens voor het parkeren. Een blauwe zone en dan een half uur tot een uur gratis parkeren. Dat is, maar, ja, dat moet dan misschien onderzocht worden, maar daar zou ik heel blij mee wezen. Dat iedereen hier even voor de deur staan kan en een half uurtje zijn gang gaan kan. In Mullum oerheerst de tevredenheid. Dit is een oplossing. De mensen die een oerlijst hebben van parkeerde auto's, die vinden het prachtig. Mensen die geen oerlijst hebben, die vinden het een boel gedoe. Maar dat blijft altijd zo. Maar zij jaren proberen om wat aan te doen. En ja, dit vind ik een redelijk goede oplossing. Maar toch, bewoners moeten voor het vignet naar het gemeentehuis. Parkeermeters binnen zo nou en dan net goed te vinden. Misschien dat er ook andere oplossingen denkbaar zijn in die buitenwijken van de stad om het eiland parkeren. Want dat is namelijk het probleem, om dat tegen te gaan. Maar of het nou alle keer echt zo nedig is? Soms heb ik het idee dat de hazes dadelijk helemaal nog net zo slecht voor elkaar hebben. Nee, dat idee is goed. Wat mij betreft is het wel prima geregeld. Ja.